Hier bij L1 is ook een inzamelingspunt waar mensen dagelijks de jassen komen inleveren. Maar er zijn er meerdere. Het United World College zamelt ook jassen in, maar de meeste kinderen die daar op school zitten, die spreken Engels. Nou, wat hebben ze gedaan? De kinderen die schreven een boodschap in het Nederlands en ze maakten daar een tekening bij. Yo. Ik ga bijschrijven, goede vraag, Jette. Wacht er even tussenuit, ja. De meeste kinderen hebben Nederlands niet als thuistaal. Een hele andere taal vaak zelfs. Dat kan zijn Japans, dat kan zijn Frans. Soms meerdere thuistalen. De instructietaal in school is Engels. Oké, en je moet mijn naam. Hoi, mijn naam is Zoe. Ik kom uit Duitsland. Ik hoop dat je een fijne winter hebt. Hoi, mijn naam is Melissa. Ik kom uit Turkije. Ik hoop dat je een fijne winter hebt. Veel plezier met deze warme jas. Ze vinden het heel belangrijk dat we ook iets voor de gemeenschap doen en geven dit ook mee aan de leerlingen. Dus er wordt inderdaad ook wel over gepraat. Er zijn ook leerlingen die vorig jaar al met de voedselbank gewerkt hebben. En dus die connectie kunnen maken van, oh ja, sommige gezinnen hebben geen geld voor eten en sommige gezinnen ook dus niet voor een warme jas. This is my favorite fruit, apple. That one is my favorite color. So it tells something about yourself. Yes, it's about me. I like it. And we're putting this inside the pocket, so when they reach in and they pull this out, then they're gonna feel a bit happier. Hebben jullie een streven hoeveel jassen jullie er willen inzamelen met de hele school? Ja, ons streven is 120 jassen. En bij die 120 jassen 120 warme wensen te kunnen geven met een warme tekening. De gemeente Nederweert zamelt al jaren winterjassen in voor mensen met weinig geld. Dus ook in het kerkdorpje Leverooi. Maar daar is wel maar één inzamelpunt. Namelijk bij Har en Annie achter hem. Annie, wat leuk hè? Ik heb nog wat jassen. Ik vind het heel gemakkelijk, want dan hoef ik met mijn jassen, het waren er een stuk of 3, hoef ik niet met naar Nederweert of Heidse. En ik weet dat dat hier bij Annie heel goed terecht komt, dus ik vind het top. Je ziet het enige inzamelpunt van het ganse dorp, of niet? Ja, inderdaad. Dat is een paar jaar geleden, toen zag ik dat de gemeente dat deed. En toen heb ik aangegeven van nou, de mensen die gaan echt geen 9 kilometer rijden om dat daar op het gemeentehuis in te leveren. Dus zag ik van nou, laat ze maar bij ons komen. En dan verzamel ik ze en dan gaan ze verder naar de gemeente, dan komen ze die hier ophalen. En ja, zo gauw als de actie weer begint, dan kreeg ik bericht van, is het goed dat ze weer bij jullie inzamelen? Dan zeg ik, prima, laat me komen. En dan kreeg ik het materiaal en dan kennen we weer goed. Zo, is dat ook weer gedaan. Op het gemeentehuis in Nederweert, zo'n 9 kilometer verderop, worden dagelijks jassen ingeleverd. Wat voor jas is het? Een damesjas, een meisjesjas. Lekkere warme winterjasjes. Voor een ander een warme jas, voor mij een heel goed gevoel. En ook de burgemeester en wethouder doen met de actie mee. Hoe verloopt de actie nu in Nederweert? Eigenlijk verloopt die weer heel erg goed, want wij doen het echt al meerdere jaren, dus dit jaar weer. En we hebben nu al ruim 100 jassen zeg maar, in de kast hangen en ook al een mooie dekenkist vol met sjaals, wanten en mutsen. Bent u al tevreden als je het zo ziet of kan er nog wel wat bij? Nou, er kan heel veel bij en deze kast is al meerdere keren leeggemaakt. Hè? Voorgaande jaren zijn we samen echt een vrachtwagen jassen in gaan leveren bij de kledingbank in Mesbracht. En dan zie je ook hoe die daar op een hele mooie wijze beschikbaar gesteld worden aan mensen die het echt nodig hebben. Dus deze kast is zeker te klein voor alle jassen die uit Nederweert aangeleverd gaan worden.